Een app voor kei en een app voor je accent. Ja, apps, daar zullen we het over hebben. Dirk de Bekker die maakt voor de NTR een app die alle accenten in Nederland analyseert en ook een waardeoordeel jouwt. Ja, het innovatiecluster in Drachten is een broeinest van creativiteit. Teun Preens maakt Biggelix de app Koeblij, Boer Blij. Ja, die is recht. Goeien. Dit is Bient op de dag dat kuien dus net meer verdwalen kunnen in Friesland. Nou, en als je dan dat daar ziet, ik vind dat zo prachtig. Dat is echt, ja, mooi. Ja, landschapjournalist Fokke Bosker, de laatste 150 kilometer nou bij elkaar. Daar heeft ze zelf ook een boek geschreven, een kuiengids tussen landweer en Friese waterlinie. Daar is dat al je beroen en dan ben er ook al je knooppunten. Dus Friesen kan echt het meer verdwalen als ze... Je moet heel erg je best doen om echt nog het spoor bij ze te raken. Maar ik sluit niet uit dat er nog wel eens een keer iemand zich zal melden bij mij als schrijver. Van ja, ik snap toch niet helemaal hoe je dit hebt bedoeld. Nee, maar er komen straks echt allemaal, net als het fietsknooppuntensysteem, kun je gewoon eigenlijk de route volgen. En je kunt je eigen route ook samenstellen. En wat ik heb gedaan, dat is bij die infrastructuur die er nu is, verhalen maken. Ja, mooie verhaal, daar zullen we het nog over hebben. Maar ik snap het eigenlijk helemaal. Ik denk, wat vreemd dat... We binnen in de Vochtloofveen gebieden, West in, de Kuisto dan, dat helemaal net bekend is. Hoe kan dat? Dat een knooppunt is. Dit plaatje trouwens, dat is gisteren geschoten. Het was een beetje mistig, druilerig weer bijna. Maar zelfs dan is het mooi. Maar heel veel mensen, ja, die kennen het niet omdat ze de verhalen er ook niet over weten. En ik vind het dan heel mooi om dat verhaal te vertellen van hoe is dat veen tot stand gekomen. Die groei van hoogveen 1 millimeter per jaar. Daar ligt 1,5 tot 2 meter. Dus je hebt het over 2000 jaar geschiedenis wat daar ligt. En daar kun je zo doorheen wandelen. Nou, zullen we eens even zien hoe dat weer? Juster, mocht ik me daar mee. Ik ben zelf maar net in beeld gegaan. We hebben daar lekker rinderlid. Prachtig. Nou, dit vind ik echt geweldig, hè. Ongeplaveide paden. En dan zo prachtig door de natuur. Hier zie je... langzamerhand zo'n plas ook weer wat volgroeien met plantjes. En uiteindelijk is dat de aanzet voor nieuw veen. En dat groeit met 1 millimeter per jaar. Dus je kunt nagaan, hier ligt ongeveer een pakket van 1,5, 2 meter. Dat 2000 jaar nodig heeft gehad om zo dik te zijn. Dit is een prachtige plek om ook... de kraanvogels te spotten die hier vanaf 2001 jaarlijks komen broeden. En dat is uitzonderlijk, want voor die tijd is er eigenlijk 250 jaar zijn er geen kraanvogels geweest die tot broeden kwamen in Nederland. En de eerste keer dat ze dat weer deden was het hier in het Vochtloofveen. Nou, dat zegt wel iets over de kwaliteit van dit gebied. De bomen die staan nu met de voeten in het water en dat is goed. Want het geeft aan dat ook het veen weer veel beter kan groeien. En dit is ook een van de weinige plekken in Nederland waar nog levend hoogveen voorkomt. Dus dat zegt wel iets over de omstandigheden die hier zijn gecreëerd. En daarvoor heb je ook wel een heel groot gebied nodig. Ja, Roenie mooi de pet op. Teun trouwens, zelf in de buurt van Drachten, zit je maar het bedrijf. Dit is redelijk in de buurt. Even troren hier in Apelskeer, ken ik makkelijk maar de dik. Komt er wel eens te kuieren? Ja, heerlijk. Ja, dit is een van de dingen waarom had je hier in Friesland mee. Hè? Dat is als innovatiecluster, dan werken we gewoon hartstikke mooie technische producten. Maar natuurlijk ook in een omgeving waar de horen mensen vakantie vieren. Ja, dus, want dat is het ook al, als je daarom stapt. Maar er is sowieso in Friesland zoveel ruimte. Ik moet trouwens zeggen in heel Noord-Nederland. En wat ik nu eigenlijk in deze eerste knooppuntengids heb gedaan, dat is zeg maar al die verschillende natuurgebieden waarvan het Vochtloofveen er één is. Die heb ik met elkaar verbonden. Hè. Maar je hebt daar langs de Lende en de Tjonger heb je Diokonievenen. Je hebt de landerijen rond de Lende, zeg maar, die nu weer, waarvan de loop ook weer verlegd wordt. Dus dat gaat weer meanderen. Daar komt nieuwe natuur bij. Nou, eigenlijk al die gebieden tot aan de Weerhibbe
heb ik in deze gids aan elkaar geknoopt. Ja, een soort van autobiografie is het worden, hè? Daar is een heel soort mooi maken. Nou, kijk, wat ik wel eens zeg, ik ben van oorsprong, heb ik altijd bij de Leeuwarden Courant gewerkt. Ik schrijf veel verhalen over mensen, maar in wezen schrijf ik hier verhalen over landschap. En in wezen is zo'n biografie hetzelfde, want je hebt de cultuurhistorie, je hebt de natuur en je hebt de anekdotes van mensen die je tegenkomt of bijzondere voorvallen die je meemaakt. Ja, en dat alles, dat, op de een of andere manier, het is een soort fusion cooking misschien wel. Ja, maar dat mix je tot een, hoop ik, mooi en aansprekend verhaal. Ja, want dat schreeuwt onder oren hier. Ik in dat je daar aan de kuiering bent, alleenig op een hele mooie Simse dag. En dan een keer zit daar een vogelaar, die gaat compleet uit zijn dak. Ja, die was zo enthousiast. Die kwam op me afstormen. Ik kwam aanlopen en hij kwam op me af en hij zei... Oh, er zijn net 3 kraanvogels zijn daar geland, daar aan de rand van het water. Nou, dat is heel bijzonder. Dat maak je nooit mee. Dus die was gewoon helemaal... En dat vind ik wel mooi, om dat soort dingen... En dan pak je dan een boekje erbij? Nou, dat moet ik gewoon verwerken in mijn tekst. Hè, of dat ik daar... Hè, want ik was al aardig wat tijd kwijt, dus ik wilde een doorsteek maken naar Ravenswoud. Want dat was het eindpunt van dat traject. En ik stak even een stukje nieuwe natuur door. En toen stond ik bijna op een slang van 1,5 meter. Oh. En ik dacht, verrek, dus wil je het hebben, een ader. Maar toen keek ik wat beter en dat was een renkslang. Dus dat viel alles mee. Oké, dus het soorten beleven dus op die, die kuittocht die nou om elkaar verboen is vriezen. Die kan nou een boekje kijken en kan uit je tijd zo volle mogelijk erin. Ja, en dit is dan het eerste van een reeks waarin ik probeer al die knooppunten aan elkaar te verbinden. Nou, het wie een genoegen om die mij erin terug het veengebied. Ja, dadelijk, want wij gaan weer verder. Dadelijk zeggen wij in uw reportage hoe jongeren haar zelfs kennen leren op een oud zielskip. Dat is weer een hele mooie reportage. Dan zullen we het even hebben over het Nijs. Ik het wel, want een tal van baan in Friesland neemt al. Dat maakt het CBS het bekend. En toch is er een plek in Friesland dat ze zitten te springen op personeel. En dat is bij het innovatiecluster in Drachten. Vrienden, hier kwamen er alleen nogal bij dat cluster 150 baan bij. Nou, ik praat erover met Teun Prins van UP, dat is Your Partner. En je maakt onderdeel uit van dat cluster. Even voor iedereen hier rond tafel die er net dagelijks komt. Wat doet een cluster? Ja, het innovatiecluster Drachten, dat is een gearworking van 12 13 samen bedrijven met eigen producten of diensten die een wereldmarkt bedienen. En voor de gemeenschappelijke uitdagingen stellen. Dus hoe vind ik goede mensen, hoe houden we de mensen hier en hoe kunnen we wereldwijd onze concurrentie voorbeelden. Ja, want even hoe je een bedrijf, wat doe je? Kun je dat natuurlijk lezen? IP als bedrijf houdt zich bezig. Ja, IP. Joepie. We zeggen altijd wel Joepie, dus zag over net werk. IP Partner houdt zich bezig met softwareontwikkeling. En wij zijn eigenlijk de R&D-afdeling van verschillende bedrijven om ons heen. R&D, dat is? Research and Development, onderzoeks- en ontwikkelafdeling. En wij bouwen informatiesystemen die het inzicht jouwen in technische installaties. En dat mensen daar ook weer op handelen kennen. Ja. Dus dat je zulke inzicht is, bijvoorbeeld rioolgemaal. Een groot deel van de Nederlandse gemeenten werken met onze oplossingen. Een rioolgemaal valt in storing of die dreigt in storing te vallen, dan word je daarop handelen. Dan word je daarin naar thuis sturen. Nou, dat doen we dan voor Nederlandse gemeenten als klanten. Maar een relatie van u is bijvoorbeeld VDH in Roden. Een bijna toe te treden innovatiecluster. Die komt er nog bij? Ja, die komen er nog bij. Die houden zich bezig met bananenrijpinstallaties. Want die zei, Teun, wat jij me doet met die rioolgemaal, ik heb precies hetzelfde nodig van mijn bananenrijpinstallaties. En zo werkt het dus een zo'n cluster? Je versterkt elkaar? Ja, je komt er tot inzicht en zo van, hé, maar je hebt een gemeenschappelijke deler. En als ik dit van die broeken ken, dan ken ik een eerder met mijn product met de merken daar. Hij zei van ja, maar dit is mooi. Ja. En mij als resultaat hebben we 4 jaar in bij eigenlijk die gearworking bij start. En binnen 2 jaar tijd zien we meer dan 20 verschillende landen wereldwijd. En toen gingen wij zoiets van, dit smaakt het naar meer. Ja, dus eigenlijk gek had je er net bij komen bij zo'n cluster, maar er binnen een tretje bedrijven. Dus net elke nieuwe kinderen samen bij. Nee, in die zin is het wel een select gezelschap. Het is wel, we staan wel iepen, vertagung van een heel soort bedrijven. Maar wij werken echt heel nauw op het gebied van mensen, hoe we met mensen omgaan. Dus
ja, de meesten kennen carrière-meidjes net alleen bij de individuele bedrijven, maar ik ben het cluster. Ja. Hè? Dus als je bij je bedrijf zit, kijk naar een oorbedrijf aan. Dat wil je net dat dat concurrent van je is. Nee. Hè? Dus daarin is openheid en onafhankelijkheid heel erg belangrijk. Dus ben we heel erg, ja, we zullen wel naar waar dat treedt. Ja. Zullen we eens even zien naar een voorbeeld van hoe dat werkt dan niet zo'n cluster? Want dan wordt het misschien nog wat begrijpelijker voor de mensen die je net maar te krijgen. Hè? Het draait al hier om dat potje. Mag ik het misschien even hebben? Ja. Dat is Malke. Nou, wij Misschien kun je het heel kort even introduceren, want we hebben een filmpje. Ja. Kun je zeggen wat dit maar Jim te krijgen had? Nou, als ik even zien naar het cluster, dan hebben we eigenlijk in alle bedrijven 50 productinnovaties per jaar, productintroducties van wereldwijde merken. Ja, even en, omhoog. Dit is er even één van, hè, dus we pikken er even één uit. Delta Instruments is ook een van de clusterleden. Die had prachtige mooie apparatuur ontwikkelen om net alleen de malken de kwaliteit te meten, maar ook het wolwezen van de kei. En dat is heel bijzonder. En Jim heeft er een app op ontwikkeld, zodat een boer zien kan, allereerst die app die maar toch verder ontwikkeld worden, maar we kunnen ook zien hoe dat werkt. Nou, Zullen we even zien naar het filmpje? Ja, we gaan even zien in het filmpje. Ja. Nou, ik denk dat het wel belangrijk voor de boeren wezen kan dat de melk van kei individueel onder de ziekte worden kennen. Dan kan je het veel sneller vinden wat zo'n koe heeft, bepaalde ziekte of zo. Ik heb nu vanmorgen een koe, heb ik even wat melk genomen. En ik denk, die koe die, dat is helemaal vlot. Ik dacht, dan kan ik hem snel zien wat zo'n koe heeft. Hier zien we naar de biologische kant van het melkenmonster terug het DNA te kleuren. Tellen we het aantal cellen. En hoe meer cellen, hoe zieker de koe. Onderhand van dit scherm zien we de resultaten. En daarvan kan ik zeggen dat Bertha 53 een blije koe is. De gegevens die uit die melkanalyse komen, die worden verzameld eigenlijk, zeg maar, in de cloud. Wat we hier dan zien is eigenlijk, de stal, staat wij in het midden staan. We zien alle keien om ons heen. De groene, dat zijn de blije koeien. Die oranje, die hebben misschien een beetje aandacht nodig. En die reden, ja, daar maken we voor en dadelijk mee aan de slag. En dan gaan we naar de quota en dan kunnen we precies zien hoe het met die koe gaat. En geen is in de tijd. Ja, en dan hebben we de app Boerblij, Koeblij, Boerblij, hè? Zei hij? Boerblij, ja. Maar hij is nog net echt officieel in het werk nog, hè? We zijn natuurlijk met al die geheime projecten bezig. En dit weer om het even een beetje tastbaar te maken. Maar je al die bedrijven bij elkaar kan een app dus ontwikkelen waarbij een boer op het moment dat de melk eruit komt, dat je dadelijk weet, dit is Sagit maar Bertha en dan kan ik hem helpen, ja of nee. Ja, precies. Maar als je over de grotere plaatsen wil pakken, dan hebben we even bij één installatie west en even wat van één koos doen. Dit soort machines, die verwerk je 600 samples per uur. En dat je je voorstellen dat er bij sommige zuiverlaboratoria 15 van deze apparaten op riemen staan. Met machines, met robots voed worden. Ja, daar komen datastromen uit. Ja. Die kunnen wij als mensen eigenlijk net meer goed verwerken. Nou, als ik die informatiestromen, om dat goed verwerken te kennen, dus daar zit weer een stuk expertise in wat eigenlijk uit het hele cluster bij komt. Ja. Een mooie combinatie van Delta Instruments, de apparatuur. Het backend nemen we dan heen, dus de slimme algoritmes vanuit IP. En SNT, een bedrijf uit Delft, die had ook al hier slimme algoritmes ontwikkelen. Die gaan hier ook hun part waarin spelen. Er binnen tweeën, dit is echt een mooie praktische gearwerking van tweeën bedrijven. Nou, prachtig voorbeeld. Ja. Bedankt. En succes ermee. Want had het binnen in Friesland, dan maar we dit soort innovatieve bedrijven hebben. Ja, succes ermee. Ja, pak het stokje even hoor. Want als ze op een website even zeggen, er zijn al meer dan 24 verschillende vacatures. In Drachten en omgeving. Dat is belangrijk. Dus wij zien je talent, dus mensen die dit mocht nog wel even zeggen. Dit doen we voor Friesland. Hè? Vooral die mensen die het nog geen baan hebben. Ja, we zullen wel even het wetter op. Want wat beleef je Merlijn en Rensjoert op de trainingsskip De Wilde Swan. Het oude zielskip. Je kunt het zien in deel 12 van uw riegen C van Tiert. En die is maken terug Tamara van den Berg. Gisteren kreeg ik heimwee. Terwijl ik toen nog gewoon thuis op de bank zat. Ik geloof nog niet helemaal dat ik het echt ga doen. 3 weken zeilen en naar school op de Atlantische Oceaan. Met mensen die ik niet eens ken. Ik vind het in het begin altijd best spannend. Nieuwe mensen ontmoeten. Ik stap niet meteen op hen af.
Normaal ben ik heel druk, maar op zulke momenten ben ik juist een rustige versie van mezelf. S'avonds of 's nachts draaien we onze wacht. We staan aan het roer en houden het logboek goed bij in de navigatiekamer. Alles moet goed genoteerd worden, tot de hoogte van de golven aan toe. Ja, die schatten we maar gewoon. De wind is eigenlijk vrij constant, dus aan de zeilen hoeft weinig te gebeuren. Als ik alleen achter het roer sta in het pikken donker, word ik een beetje bang. Als ik nu overboord val, is het gedaan met me. Dat soort gedachten gaan er door mijn hoofd. Ik ga sowieso liever zeilen hijsen. Als ik in mijn eentje sta te sturen, kan ik met niemand kletsen. De verhalen van de anderen verdwijnen in de wind. Ik wil kunnen douchen zonder dat de straal heen en weer gaat. Ik wil stil kunnen zitten. Ik wil niet mijn bord vast hoeven te houden tijdens het eten omdat het anders op de grond ligt. Ik raak steeds meer gewend aan het leven aan boord. Ik heb nog niet eens overgegeven. En dat zonder pillen. Die neem ik niet, word je duf van. Heel af en toe ben ik een beetje duizelig, als ik op de bewegingen van het schip ga letten. Ik zou best op een schip willen werken later. Ik heb al 2 dagen niet gedoucht, maar volgens mij stink ik nog niet. Mijn haar is wel 1 grote klittenzooi. Ik heb geen zin meer om me te kammen. Ja, Stief, dom en zuinig. Zo worden wij op basis van uw accent inschot terug oren Nederlanders. Met hulp van een speciale app onderzoek het de omroep NTR op het stuit hoe het nou zit maar die Faro-delen bij accenten. Dirk de Bekker, welkom. Nou ja, jij bent de bedenker hè, voor dit hele project. Nou, ik spreek nu eventjes Nederlands tegen je. Nou, kom erop. Hoe erg is het met mijn accent? Ik ben bedenker samen met Sander Nieuwenhuizen, mijn collega. Dat is wel even belangrijk om erbij te zeggen. Nou, ik vind het Fries als taal vind ik hartstikke mooi. En vooral de tongval ook vind ik misschien nog wel mooier. Maar het is wel zo dat uit wetenschappelijk onderzoek al naar voren komt dat puur op basis van het accent wat jij hebt. Maar heb ik is het heel duidelijk te horen dat ik een accent heb uit het noorden? Het is te horen, zeker. Net zoals het bij mij te horen is dat ik uit het zuiden van het land kom. En daar is niks mis mee. Ja, maar er zijn enorme sterke vooroordelen aangekoppeld. Zoals? Wat zouden mensen nu kunnen zeggen die mij niet kennen? Nou, als ze je niet zouden zien, maar alleen maar zouden horen spreken, dan zouden ze je misschien zuinig inderdaad noemen. Een beetje stijf. Dom? Een klein beetje dom. En dat is hetzelfde bij mijn accent. Mij vinden ze over het algemeen op de basis van hoe ik spreek gezellig en amabel, maar ook een beetje dom en mollig. En randstedelijke accenten worden vaak, dat is wetenschappelijk onderzocht, puur om een accent worden mensen daar vaak 10 centimeter groter ingeschat en prestigieuzer. Waar heeft dat mee te maken? Nou ja, waar heeft dat mee te maken? Dat heeft ermee te maken dat onze hersenen eigenlijk gewoon te klein zijn om een heel groot beeld meteen van iemand neer te zetten. Dus onze hersenen zijn constant bezig met het categoriseren van mensen. Die heeft een noordelijk accent. Nou, dat zal wel dom zijn. Dat is een domme boer.
Ja, precies. En die vooroordelen die zijn redelijk sterk. Alleen wat er nu wetenschappelijk over bekend is, dat is eigenlijk redelijk oppervlakkig. En wat wij willen doen met Spreken Nederland is echt een blauwdruk maken van de manier waarop Nederland spreekt. Het Nederlandse taalgebied. Dus ook Friesland, daarbij en Groningen natuurlijk. Fokko, zeker. En ook Friesland, ja. Maar we willen ook onderzoeken wat nou precies de beelden zijn die aan al die accenten, tongvallen en streektalen kleven. En daarvoor hebben we de Spreken Nederland app gelanceerd. Zullen we even kijken? Daar hebben we een filmpje van die app. Graag. Sprekend Nederland. Sprekend Nederland. Sprekend Nederland, een briljant idee. NTR speciaal voor iedereen. Met de Spreken Nederland-app krijg je als gebruiker standaard zinnen voorgelegd. Deze spreek je in. Wanneer voldoende mensen jouw gesproken zinnen beoordeeld hebben, ontvang je persoonlijke feedback. Sprekend Nederland. Sprekend Nederland. En speciaal voor iedereen. Speciaal voor iedereen. Ja, dit moet je bundelen. We zijn vandaag ook al even bezig geweest met die app. En dan moet ik zinnen voorlezen, Nederlandse zinnen. En wat gebeurt daar dan mee? Ja, de app werkt eigenlijk op een redelijk simpele manier. Je moet dingen inspreken, woordjes, zinnetjes, plaatjes. Die hebben we opgesteld samen met een hele grote groep van taalwetenschappers. En die opnamen die gaan vervolgens naar een grote database. En als andere gebruiker krijg je dan zinnetjes en woordjes, opnamen van andere gebruikers te horen. En dan krijg je vervolgens vragen over. Zoals, hoe graag zou je deze persoon willen hebben als buurman of buurvrouw? Hoe graag zou je deze persoon willen hebben als schoonfamilie? Hoe betrouwbaar klinkt deze persoon? Dus op die manier gaan we samen met een grote groep wetenschappers in kaart brengen hoe Nederlanders spreken, maar vooral ook wat die vooroordelen zijn. Maar zijn er nog een beetje positieve dingen over Friese te melden? Het Fries accent? Of is het alleen maar negatief? Nee, wat over het algemeen zeer gewaardeerd wordt aan Friezen is dat ze trots zijn op hun eigen taal. En dat is bijvoorbeeld in Groningen is dat iets anders. Friezen dragen vaak wel met trots uit dat ze Fries zijn. Jij komt uit Groningen? Ja, ik kom uit Groningen. Nou heb ik daar ook maar 5 jaar gewoond. Dus, en ik ben ook nog in Appingedam geboren, wat wel de 12e Friese stad werd genoemd. Of Groningers iets minder trots zijn, dat weet ik niet. Want die familie van mij, daar had je dit niet moeten zeggen, denk ik. Nee? Maar zullen we eens kijken naar want jij zegt dat mooi, hè? De mensen krijgen dus te horen, stel je voor, jij spreekt het in en dan denk je, dan gaan ze in een hokje zitten. Dat doen jullie ook. Dat is een onderdeel van het tv-programma wat jullie maken op internet. En dan gebeurt er dit. Laten ze mensen tegen elkaar spreken. Kunnen we even kijken. Klink dan en daver je vier in het roen. Die orde ere of Frieske groen. Ik denk dat deze persoon uit België komt. Ik vind wel wat hebben. Ik vind het klinkt een beetje naar gezelligheid voor mij. Ik denk niet dat ze sieraden en make-up en zo, daar doet zij allemaal niet aan, denk ik. Ook daar in Friesland met die koeien. Nee. Ik denk dat ze slank is. En een kat. Ja, ik denk dat hij thuis zit met vloerbedekking en een kat. Belgen kunnen erg lekker koken. Dus ik weet zeker dat ze veel van lekker eten houdt. De Friese kant, volgens mij is Fries eten heel erg vies. Nou zeg, die vrouw toch? Ja, je ziet hoe sterk die vooroordelen zijn. En dit is eigenlijk de basis van de app. Want Spreken Nederland is enerzijds dus door middel van die Spreken Nederland app, waaraan iedereen mee moet gaan doen, die is voor iedereen te downloaden, is het een wetenschappelijk onderzoek. Maar tegelijkertijd maken we ook heel veel verschillende uitingen vanuit de NTR over Spreken Nederland. En dit is er daar één van. Dat is Spreekhokken, dat hebben we gemaakt voor NPO 3. En daarin spelen we eigenlijk de basis van die app. Dus mensen zitten tegenover elkaar, zien elkaar niet, door elkaar alleen maar spreken. En hebben vervolgens echt enorme vooroordelen over elkaar. Ja, en dit was een Vlaams-Friese vrouw, hè? Dit was een vrouw. Dit zenden we volgende week uit op npo3.nl. Het is echt voor jongeren gemaakt. Die vrouw die komt oorspronkelijk uit Vlaanderen. Die woont nu in Heerenveen en heeft zichzelf in een recordtempo het Fries aangeleerd. Dus dat is wel heel knap. Nou, het gaat nog verder. We kunnen dit allemaal blijven volgen, hè? Want er komt nog een live show en ja, dit wordt een heel groot project. Zeker. Bij de NTR gaan we er verschillende programma's van maken. En we gaan er aandacht aan besteden in verschillende bestaande programma's ook. En we gaan het geheel, waarin we ook de eerste wetenschappelijke resultaten willen tonen, gaan we uitzenden in een grote live show in het voorjaar. En het is natuurlijk belangrijk dat iedereen die app gaat downloaden en zinnetjes gaat inspreken. Want het is een heel ambitieus plan om echt een blauwdruk te maken van de manier waarop Nederland spreekt. En om dat in beeld te brengen, wat de vooroordelen zijn. Dus het is belangrijk dat mensen mee gaan doen, de app gaan downloaden. Oké, open sollicitatie. Heb je een presentator nodig met een Fries accent? Dan mag je me bellen. Je bent van harte welkom in de live show. Hey heren, bedankt. Ik wil wel in zo'n hokje gaan zitten. Ja, oké. Nou, nog allemaal genoeg aanwas hier. Gronings, Fries. Dankjewel. En succes met je project. En Jim Collier, een fijne jongen verder. Ja, onze vieren dus deze uitzending. En ik wens jou ook nog een hele mooie jongen.
Interessant. Ja, ik wil meer van weten wel. Ja. Het is echt snel voorbij. Ja. Morning Beans, de ambassadeur van de voedselbankactie, Reinoud Ritsma. En hij krijgt een voedselpakket met een hoes en dan moet er een week lang van eten. Dat we dus lekker eten. Maar Reinoud. Nou, ik ben benieuwd. Nou, laat me maar even zien. Ja, toch wel.